Het ministerie van Transport, Communicatie en Toerisme zal dit jaar nog proberen om minimaal 4 luchtvaartovereenkomsten te sluiten met andere landen. Minister Albert Jubitana gaf aan dat het geen geheim is dat Suriname meer toeristen wil hebben. En dat kan alleen gebeuren als er meer luchtvaartovereenkomsten worden gesloten. Het is een uitdaging, maar daarom stel ik doelen voor het ministerie op het gebied van luchtvaart. Dat we richting Colombia, dat die overeenkomst dit jaar getekend kan worden. Turkije, tegenwoordig is de uitspraak Turkije. We mogen niet meer zeggen Turkije, maar Turkije. Dan hebben we ook nog United Kingdom, die ook al hun versie heeft opgestuurd richting TCT. En dat moet verder vertaald worden, juridisch bekeken worden. En dan moet het zijn weg vinden richting de Raad van Ministers en de andere overige formele instellingen, Staatsraad, ook de DNA. Dus, en dan hebben we ook nog binnen Afrika, Rwanda, Ghana, Kenia. Dus we moeten zaken heel goed gaan voorbereiden, heel goed gaan aanpakken. Daarom dat ik zeg minimaal 4. Maar als ik ook kijk richting Chili. Chili die staat ook in principe ready om met Suriname te tekenen. Met de 8 vliegmaatschappijen, inclusief de SLM, die op dit moment hun diensten aanbieden, kunnen de plannen om de luchthaven uit te breiden verder worden uitgevoerd. Wanneer je praat over een verdere ontwikkeling, ontsluiting, moet je ook afgestemd zijn op de internationale toerist, de internationale passagier. De inrichting van onze luchthaven, dat hebben we ook dus vandaag heel kort besproken met de Prescom en de directeur. Dat wij richting gaan een verbetering van de faciliteiten op deze airport. Het is een uitdaging natuurlijk, maar wij moeten gaan kijken naar de kansen die er liggen, hoe we daarop gaan inspelen. En daarom dat wij ook moeten durven om die investering te gaan plegen. Anders hebben we ook een imago van we hebben goede verbindingen, maar dat de faciliteiten niet voldoen. En dat willen we niet hebben als land. Wij willen een faciliteit hebben die minimaal voldoen. En meer natuurlijk, zodat de internationale toerist ook merkt dat hij in een land komt waar men zich bekommert om de dienstverlening. En om eigenlijk zaken die moeten zorgen voor safety en security, dat alles in place is. Een gezonde concurrentie is van groot belang en zo kan de Surinaamse reiziger uiteindelijk bepalen met welke vliegmaatschappij zij wensen te vliegen, meent de minister.